Sinds haar ontstaan in 2010 heeft het land voor geen enkele van haar jaarrekeningen een goedkeurende controleverklaring gehad. De hoofdoorzaak is dat het financieel beheer niet aan de minimale eisen voldoet, waardoor er fouten en onzekerheden in de cijfers zitten. Zonder goedkeurende verklaring is er geen zekerheid dat publiek geld rechtmatig en doelmatig wordt besteed. Om dit te veranderen stelde de Raad van Ministers op 2 juni 2023 de Roadmap 2026 vast. In dit traject moeten alle tekortkomingen die fouten en onzekerheden veroorzaken worden weggewerkt. Ook in het landspakket zijn er beoogde resultaten gericht op het verbeteren van het financieel beheer. Aangezien 2026 nadert, heeft de Rekenkamer onderzocht of de voortgang binnen de Roadmap 2026 en het landspakket nog kunnen leiden tot een goedkeurende controleverklaring in het jaar 2026. Uit het onderzoek blijkt het volgende. De Roadmap telt 11 deeltrajecten met in totaal 192 deelprojecten. Tot nu toe zijn slechts 23 deelprojecten, dat is 12%, volledig afgerond. Volgens de planning hadden eind tweede kwartaal 2025 al 160 deelprojecten klaar moeten zijn, oftewel 83%. De controle op de deelprojecten wordt niet met de nodige vaart afgehandeld, waardoor per eind tweede kwartaal 2025 een totaal van 49 deelprojecten nog op controle wachten. Een groot aantal van de deelprojecten, zijnde 50%, is nog in uitvoering, terwijl 5% nog niet is opgestart. Uit onderstaand overzicht blijkt dat de voortgang van de deelprojecten in de roadmap van kwartaal 1, 2024, naar kwartaal 2, 2025, minimaal is. Doordat bepaalde deelprojecten bij meerdere ministeries voorkomen, is het aantal deelprojecten gezamenlijk voor alle ministeries in totaal 281. Van dit aantal zijn slechts 26 deelprojecten, zijnde 9%, door de ministeries gerealiseerd. Volgens de planning zouden echter 193 deelprojecten, zijnde 60%, door de ministeries te zijn afgerond. Geen enkel ministerie loopt op schema en 3 ministeries, zijnde GMN, Justitie en SOAW, hebben geen enkel deelproject afgerond. Binnen het landspakket raken 3 thema's direct of indirect de jaarrekening. De 3 thema's zijn financieel beheer, kosteneffectiviteit publieke sector, belastingen. Bij financieel beheer loopt 59% van de deel- of tussenproducten volgens planning. Voor kosten en effectiviteit van de publieke sector ligt slechts een derde op schema. 14 van de deel- en tussenproducten lopen achter en 4 zijn ernstig vertraagd. Bij belastingen lopen 11 van de 15 deel- of tussenproducten volgens schema. De rest vormt een risico voor het tijdig behalen van de gewenste effecten. Normaal gesproken vereist afwijking van de begroting voorafgaande goedkeuring van de Staten. De Landsverordening Comptabiliteit 2010 bepaalt dat slechts mag worden afgeweken in acute situaties of bij onverwachte, dringende behoeften waarvoor de Raad van Ministers vooraf toestemming geeft. Het ministerie van Financiën erkent dat de huidige praktijk niet in lijn is met de wet. Ministeries overschrijden de begroting zonder voorafgaande goedkeuring. De roadmap is gebaseerd op de jaarrekeningcontrole van 2019. Inmiddels zijn bij de controles van 2020 tot en met 2022 aanvullende tekortkomingen vastgesteld die niet onder de roadmap 2026 vallen, zoals overboekingen tussen balansposten die onderbouwing missen en ontoereikende onderbouwing van vorderingen in de administratie. Worden deze punten niet alsnog opgelost, dan vormen ze een directe belemmering voor een goedkeurende controleverklaring in 2026. De Rekenkamer concludeert dat er weliswaar vooruitgang is geboekt, maar behalen van een goedkeurende controleverklaring in 2026 niet haalbaar is. Dit gezien, slechts 12% van de deelprojecten is afgerond, terwijl 83% klaar had moeten zijn. 49 deelprojecten wachten nog op controle. Veel financiële functies zijn vakant. Begrotingsafwijkingen gebeuren zonder voorafgaande goedkeuring.
De effectiviteit van de interne controlesystemen is nog onvoldoende getoetst. Daarom beveelt de Rekenkamer de Staten en de minister van Financiën aan om de deelprojecten met de hoge impact op de kwaliteit van de jaarrekening te prioriteren, alle vakante financiële functies zo snel mogelijk in te vullen. Naast het toetsen van de opzet en het bestaan van de administratieve organisatie en interne beheersing, AOIB, ook de werking hiervan te beoordelen. De nieuwe tekortkomingen blijkende uit de controle van de jaarrekeningen 2020 tot en met 2022 ook in het lopende verbetertraject mee te nemen en rapporteer consequent de voortgang op basis van een duidelijk voltooiingspercentage. Zolang de tekortkomingen die tot fouten en onzekerheden leiden niet zijn opgeheven, blijft een goedkeurende controleverklaring op de jaarrekening van het land onhaalbaar. Lees het volledige rapport op Algemene Rekenkamer Curaçao.cw en volg daar de voortgang richting 2026.